Goed 4000 marathonrenners hebben 19 maanden de oerstek maken van Haans naar Skilge om mee te doen aan de 12e editie van de Berenloop. De deelnemers moeten een 42 kilometer lang parcours afleggen dat start en finish had in West. En als je door de Berenloop hebt, dan komt automatisch de naam Saher Youssef onder water. De man van het Jereveen had de laatste 6 hier de marathon van Skilge op zijn naam schreeuwen. Maar kan hij het dit hier weer meiden? Youssef had namelijk schoftlijst van een hamstringblessure. Ben je er helemaal klaar voor? Nou, klaar voor het moet ook. Is dat ik bijna op de start. Dus ik ga ervan uit dat het redelijk goed gaat. Niet helemaal goed. Ik heb heel weinig getraind dit jaar wegens een blessure, lange blessuretijd. Bijna 10 maanden een blessure. En ik kon me alleen zo'n 2 maanden voorbereiden. De hoeveelste keer kan het worden dat je hem gaat winnen? 7e keer. Dat is op zich, ik ga dit jaar echt niet vanuit. Ik ga heel rustig aan beginnen. Kijk hoe voelen bij het lichaam is. Of ik die kilometers kan hebben. En na de eerste helft dan pas kijken of ik nog verder kan. Ietsje sneller. Benjamin Kok heeft al gezegd, ik ga alles op alles zetten om die titel binnen te halen. Nou, succes. Dat wens ik iedereen alle succes. Degene die wint op zijn eigen kracht. En dat moet ook. Gevaarlijke tegenstander? Nou, gevaarlijk zijn, gevaarlijk is een ander woord. Maar ik heb goede tegenstanders. En alle respect aan hun, aan iedereen. Om 11 wordt het startschot doen en dan kan de strijd beginnen. En dan zorgen we Benjamin Kok uit Jestrum ook in actie. Voor de wedstrijd willen niet sissen, maar het gerucht gaat dat hij de strijd in zal met Saher Youssef. Een gerucht dat liep te klopje, want de twee weten elkaar voortendaliks na de start te vinden. Net op kop, daar rint de lijouter Stefan van der Pal. Volgen terug 2 broers die draven voor Climax uit Ede. David Heemstede, mijn nummer 4, en Chris Heemstede, mijn nummer 184. En dan pas krijgen Youssef en Kok. De wedstrijd is een uur en 8 minuten aan de gang als we de broers Heemstede on kop vinden. Ze hebben er dan 20 kilometer op zitten. Op 2 minuten efter staan draaft Benjamin Kok. En ja, dan toch blikken dat het gerucht weer is. Hij is bij Youssef voordraaft. Die het nou 5e leidt en 2 hele minuut achterstaan het op de koprenners. En waar is Van der Pal? Nou, die is weer omvallen naar het 4e plak, maar uiteindelijk zal er nog volle 4e weer omzakje. De lijouter is duidelijk te hut van start gaan. 1 uur en 29 minuten draven. Elke nien begint hem aan te vregen waar die 2 broers Heemstede nou binnen. Ze binnen net tipt als favorieten, maar rennen wel in een verschrikkelijk heeg tempo en hebben er al 25 kilometer op zitten. Zullen zij het strijdplan van Benjamin Kok in de war schoppen? Maar de 38-jarige draver uit Jestrum zet terug. Hij moet een god van 4 minuten dicht erin. 1 minuut achter hem vinden we Saher Youssef. De lange blessure en kwatte trainingstijd liet hem in die patten te spelen. Wordt Mr. Berenloop voor het eerst zo'n 6 jaar verslaan? Nou, dat liet het er wel op. Na 34 kilometer draven verlieten de marathonrenners de dik en gingen het strand op. Gewoon wij is dat het zwiste stik, maar het zon is dit keer hut en dus kan er prima tempo maken worden. En dat bad ik, want Kok komt in heeg tempo voorbij zetten. Hij had nog maar 1 minuut goed te maken met de nummers 1 en 2. De finish komt dichterbij, de spanning neemt toe. Gaan de broers Heemstede te jaren de finish oer. Krijgt de Berenloop na al die jaren eindelijk een nieuwe winnaar of misschien zelfs 2. Nee, Chris Heemstede zei zijn broer dat eerste plak is voor mij en giet er een paar kilometer voor de finish van terug. Elke nien denkt dan dat de wedstrijd beslist is. Maar wat ze net weten is dat Benjamin Kok begonnen is met een verskworrende eindsprint. Hij had duidelijk nog energie oer. Stadig gewoon komt er dichterbij. Eerst giet er David Heemstede voorbij. En wat net hier met tocht hier bad al. In heeg tempo passeert Kok ek de oren Heemstede. Het strijdplan van Benjamin Kok is net langer een gerucht, maar de weerhiet. Hij wint zijn allereerste marathon en de Berenloop had eindelijk een nieuwe winnaar. Een Frieske wol te verstaan. Benjamin Kok komt door de finish in een tijd van 2 uur en 31 minuten. Twats wordt Chris Heemstede in 2:32 is zijn broerke David voorbleun. Saher Youssef, Mr. Berenloop, wordt vierde in een tijd van 2 uur en 36 minuten. En die eerme Stefan van der Pal, te hut van start gaan en van slijn stikken. Ik kan me gewoon aan mijn eigen schema houden. Ik wil ongeveer in een standje halverwege terugkomen. Daar ga ik me precies aan houden. En ik denk dan shock na 30 kilometer, dan ren ik gewoon alles door de kast, dan shock weer. En achteraf is dat een heel goed plan geweest. Had een fitte Saher Youssef deze mannen wel kunnen verslaan?
Nee, die jongens zijn een halve generatie jonger. En dit is niet reëel, ook voor mijzelf. Ja, als jij nog 10 of 12 jaar jonger bent en ik ben bijna 42, ja, dan het kan niet altijd alles goed hebben.